Hallo, hallo, buonanotte. Welkom bij deze nieuwe vlog. Ik ga zo naar het vliegveld om mijn vriendin Anne op te halen. Die komt op bezoek vanuit Nederland, dus ik ben helemaal excited dat ze er bijna is. En ik heb haar kamer natuurlijk al mooi klaargemaakt. Nou, Anne is er! Ja! Hallo! Oh my god, jij hebt echt zo'n lange reis gehad. Ja. Niet normaal. Ja, dat was nog wel een verhaal. Maar vertel even kort gewoon, wat was er gebeurd? Oké, moet ik het kort? Ik weet niet of ik het kort kan vertellen. Er was gewoon een medisch noodgeval. Ik had sowieso al 2 uur vertraging, dat kreeg ik 's ochtends al door. Ja. En toen daarna zaten we eenmaal allemaal in dat vliegtuig. Dus toen dacht ik, yes, we gaan. En toen was er een medisch ongeval, noodgeval. Dus zo'n vrouw die moest het vliegtuig uitgeholpen worden. En ik kon het allemaal perfect zien, want ik had front row, ik zat aan het raampje. Maar ja, gewoon toen jullie al aan het boorden, gewoon jullie waren al aan het taxiën. We waren al aan het taxiën, we hadden dat leuke instructiefilmpje van Toei, hadden we ook al tot ons genomen en al gezien. En toen moesten we weer eventjes ergens stil gaan staan, omdat die vrouw dus uit het vliegtuig moest. En haar medereiziger en de koffers. 4 koffers hadden die ze totaal. Moesten natuurlijk en die moesten door één iemand, mensen, moesten die gevonden worden. Heerlijk, heerlijk. Maar dus jij zou eigenlijk... Ja, dat duurde lang. Oorspronkelijk zou je om 12 uur vliegen, ze vloog om 5 uur. Dus ja. Vet vertraging. Ja. Maar goed, Anne is dus gearriveerd. Ja, ik ben er. Wel heel chill voor je jetlag, want nu kan je straks gewoon meteen lekker slapen. Ja, en dat gaat zeker lukken. En dan morgen ga je gewoon voor het eerst zien waar je bent. In het licht. Ja, in het licht. Dan zie ik pas echt hoe het eruit ziet. A new way to be. There's a waterfall of crystal at your feet. Bon dia! Het is vandaag zaterdag. Weekend! Hallo! Hallo! Wij hebben al een lekker ochtendje erop zitten eigenlijk. We hebben beach yoga gedaan. Ik ging een les geven en Anne ging gezellig meedoen. Dus dat was heel leuk. En nu zijn we onderweg om boodschappen te gaan doen. Dat moet natuurlijk ook gebeuren. En het is erg regenachtig weer. Anne zei al, heb ik 10 uur gevlogen? Voor dit weer? Krijg je dit? Kan toch niet? Ai, ai, ai. Wordt wel beter. We hebben ook al wat binnenactiviteiten bedacht, als het zo blijft. En de eerste is naar de supermarkt. Ja, altijd leuk. Altijd leuk. Nou, we hebben lekker ingeslagen, boodschappen gedaan. Helemaal productief. We hebben een heerlijke lunch gemaakt, waar we lekker van gaan genieten. Onze shirts gaan ophalen, de nieuwe shirts van de Sea Turtle Conservation. Goeie showers. Maar goed, we lopen dus nu even in de Zambi, want we moesten hier het shirt ophalen. En eigenlijk zijn we nooit hier in de Zambi. Ik ben er denk ik echt 1 of 2 keer geweest. Maar ja, het past op zich wel lekker bij het regenachtige weer. We zijn een beetje rond aan het lopen, een beetje aan het kijken. En toen kwamen we de Fun Corner tegen. Nou, dan weet je het wel met deze twee. Nou, aan passie ontbreekt het niet. Go, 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 go! We zijn denk ik voor het eerst in onze Curaçao geschiedenis aan het shoppen. Ik heb namelijk een businessman hier. Oh nee, dit is echt het Colbert van je vader, dat idee. Hey, ik moet niks over mijn vader. Ik heb ook net een shirt gekocht, jongens. Nou echt, ik kan me niet herinneren dat ik ooit kleding heb gekocht op Curaçao. Maar dit is dus een soort van, H&M-achtig iets. Dingen van H&M heb je, maar ook van Bershka en Only. Dus, ja. En het heet dus Her and Him. En het zit in Zambiel. We hebben lekker een ijsje gehaald hier in Cura Hollanda. Welke smaak heb jij? Ik heb tiramisu. En jij? Pumpkin. Pumpkin.
Paprika. En coco. En coco, ja. Ik heb meloen. En dit is sowieso echt zo'n leuk stukje in Otrabanda. En het zonnetje is weer gaan schijnen. Woehoe! En je hebt hier in Koerau-Landa dus ook allemaal leuke winkeltjes. Art by Eve is trouwens ook echt een tip om naartoe te gaan. Hallo. Hallo, hallo. Hallo. Wij zijn hier met een shoplog, jongens. Kijk, ja, ik heb een blouse gekocht. Je hebt een blouse gekocht. Als ik er netjes uit moet zien. Leuk, kijk, hè? Het is helemaal wel een mooi stofje, hoor. Ja, erg leuk. Ja. Erg leuk. Mooi. Ik heb een shirt gekocht ook. Ga je nu weg? Ik vouw het op. Oh. Kijk. Helemaal kijk, tropisch. Leuk. Helemaal leuk. En Tim, je hebt mijn oorbellen ook nog niet gezien. We hebben samen oorbellen. We hebben samen oorbellen gekocht. We wilden dezelfde, maar. Ja, maar er was er eentje, was helemaal beschadigd. Er was één was beschadigd. Dus ik heb toch maar een eind genomen. Ik vind dat ze alsnog wel. Ze ja, horen ik wel vind bij wel elkaar. Gewoon, het zijn we gewoon onze vriendschaps. Zijn alsnog Curaçao vriendschapsoorbellen. Oorbellen, ja. Oh, ja, en, jij oh, en ik heb ook nog iets bij de Mac. Niet de McDonald's, maar de Mac van de lipstick. Dat is toch Mac van de lipstick? Dat is altijd even goed om te zeggen. Even kijken hoor. Oh ja, hoe heet het? Moet je ook zo zeggen? Ja, moet ik dan helemaal zeggen hoe dat heet? Het is de Cream Sheen Lipstick Rouge à Lèvres. In nummer 214. Ja. On hold. De chill club is compleet hoor. Nummer 1. Nummer 2. En nummer 3. Wij doen even onze eigen happy hour met dubbel fris. Cheers! Cheers! Thanks for cooking, my love. Very welcome, my pleasure. It's makkelijk. Looks good. We zijn een spelletje aan het doen. Quicks. Ik ga al in. Deze twee lachen mij uit. Over! Ik dacht net, het is over! Maar shit. Ik snap het allemaal niet. Ik dacht dat ik helemaal uit het spel lag. Dus nee, joh. Ik werd... Uit alle frustratie heeft ze haar formuliertje in stukken gescheurd. Omdat ze dacht dat ze niet meer kon winnen. Maar het kan nog wel. Maar ze kan gewoon nog winnen. Maar we hebben niet eens plakbandjes. Ja, puzzeltje. Nou. Dat is wel de regel bij Quicks. Als je dit doet, heb je dan 2 minuten voor volgens de tijd om ja. weer... Oh ja, ja. Heel nou, oh, maar we komen zo bij jullie terug voor de uitslag. Ik heb het ook. Ik heb niet verloren. Al heeft gewonnen. Maar ook niet gewonnen, want dat heb ik. And he's the loser. Bon dia. Wij zijn weer op pad en we zijn richting Westpunt aan het rijden. En we zijn even gestopt bij Viewpoint Santa Marta. En het is weer prachtig. Het is heel mooi. We zijn gearriveerd bij Grote Knip. Ja, heel mooi. Oh my god. Er liggen dingen in het water. Huh? Boeien. Wat is dit? Boeien. Nou, dat vind ik lelijk. Oh, het is nu echt zo door de mensen een beetje verpest. Oh kijk, een vriendje. Oh jee. You like it? Ja, dit is echt heel mooi. Fantastisch dit. Daar liggen wij straks ook. Wij hebben lekker smoothie. Yeah. Welke smaak heb jij? Ik heb peach. Ik heb mango. Yum yum. We hebben alvast wat te drinken. Cheers! Cheers! We hebben net
stormgrond bij Grote Knip. En voor Anne... Was het de eerste keer? Was het de eerste keer? Vertel, wat vond je van het snorkelen? Ik vond het echt fantastisch. Helemaal met zo'n masker en... Ja, het is gewoon net alsof je in Finding Nemo de jong zit. Het is echt fantastisch. Ja, het was echt heel mooi. Echt prachtig. En al die visjes. En ons favoriet was toch wel, denk ik, dat blauwe visje met die, met die blauwe, felblauwe glittertjes. Er is zeg maar één zo'n visje. Dat is echt zo'n inimini visje. Donkerblauw met een soort glitter. Wij noemen het altijd een glittervis. Maar die zie je niet heel vaak. Die zit vaak in dat koraal echt. Maar nou, we hadden echt heel veel geluk dat we die hebben gezien. Ja, helemaal uniek. En wij hebben het dus vanuit vogelperspectief gezien, hè? Ja. Maar Tijmen vanuit kikkerperspectief. Wat heb jij nou weer gedaan? Nou, ik dacht de eerste keer dat echt ging doen. Ik had helemaal stress ervan. Ik kan dat toch helemaal niet moeten oefenen. Ja, dat is waar. Ik ging gewoon met mijn masker in ieder geval 2 meter onder water naar boven kijken. Maar je vond het wel een leuk perspectief. Je moet er toch nog een keer van blijven. Ja. En wat ben je aan het drinken? Oregano punch. Oregano punch. Smaak hem naar oregano. Oregano. Je zou het niet verwachten. Oregano punch. Kijk hoe heerlijk het eten er weer uitziet. Eet smakelijk. Smakelijk. Nou, we hebben onze tocht vervolgd hoor. We zijn weer op pad. En dit keer naar een strandje waar wij nog nooit zijn geweest. Dus Playa zijn we benieuwd. Jeremy. Playa Jeremy. Nog nooit geweest. Let's find out. Cocinera está haciendo bruschetta. Ja, we hadden zo lekker geluncht bij Playa Forti dat we allemaal best wel vol zaten. Dus we dachten we moeten toch iets eten. Maar niet te veel. Lekker bruschettaatje. Nou, we gaan lekker eten. En ondertussen, misschien hoor je het, hebben we van de mensen verderop lekker live muziekje. Ja. Goedemorgen! Morning! Nou, vanochtend zijn we bij Anouk's werk geweest op school. Dus dat heb ik eventjes mooi kunnen zien. En dat zag er heel goed uit. Zag er mooi uit. Mooi klaslokaal. Was goed ingericht. Ja. Nu weet je waar ik de hele tijd ja, dus dat, tijd dat is echt heel leuk. Dat is echt heel leuk. En nu zijn we bij Kokomo, want we gaan de hike doen van Kokomo naar Bokasami. Helemaal sportief. Dus we gaan eraan beginnen. Het is al bijna 11 uur, dus het wordt lekker heet. Ja. Maar wel heel mooi. Kijk, hier is Kokomo. Hier staat de auto. En daar gaan we straks de bosjes in lopen voor de hike. Heel mooi zien liggen vanaf boven. Blauwe water. We zijn aangekomen bij het eindpunt bij Bokasami. Hier zie je de Niffelhut. En het laatste stukje gaat nu beginnen. Succes! Ik hoop dat je droge voeten houdt. Ik durf niet. We zitten even lekker wat te drinken bij diverse sausen. Ik heb een Awa di Lamunchi, een echt Curaçao's verfrissend drankje. En jij hebt een lekker ijstietje. Ja, heerlijk. Echt even bijkomen van deze tocht. We hebben het eindpunt van de hike bereikt. Of eigenlijk zijn we weer terug bij het beginpunt. We hebben even een heerlijke lunch als beloning voor dit harde werk. Ja. Eet smakelijk. Echt heel veel zin in.
Nou, de meiden zijn de hort op. Yes! Helemaal opgedoft. We zijn onderweg. Waar gaan we heen? Vertel. Ik weet eigenlijk niet hoe die band heet. Jij weet hoe ze heten. Maar het is een hele leuke band die onder andere ABBA speelt. Ja, dus ik dacht, daar moet het allemaal heen. Fantastisch. Morgen is het dus 10:10, een officiële feestdag. En eigenlijk vanavond beginnen de festiviteiten al. Dus er is allemaal muziek. En ja, dat zal ze horen, denk ik. Wij hebben echt een hele leuke avond gehad in Punda. Zoals je zag was er heel veel verschillende live muziek en gewoon een hele gezellige sfeer op straat. Tijmen was daar nog aan het werk. Die moet wachten tot het hele festijn over is vanavond. En dan zorgen dat al het plastic goed gerecycled wordt, zeg maar. Dus die is waarschijnlijk echt pas diep in de nacht thuis. En ik ben nu nog even de beach yoga van morgen aan het voorbereiden. En de nieuwe vlog is geëdit en staat bijna online. Ik ga even alle yogamatten schoonmaken voor de beach yoga. Dat er weer frisse, schone matjes zijn. Goedemorgen, het is vandaag dinsdag en ik heb net beach yoga gegeven. Het was weer super leuk, lekker opkomend zonnetje. Het is prachtig weer vandaag. En ik ga nu terugrijden naar huis. Anne was al wakker toen ik wegging, maar die had een uitslaaprecord te pakken van 7:15. Door de jetlag natuurlijk. En Tijmen, die was natuurlijk gisteren aan het werk bij dat festival ding voor 10:10. En die kwam pas 4:15 thuis, dus ik ben benieuwd of hij al wakker is. Maar ik ga eens even een kijkje nemen bij ze. Het is heel gezellig in de stad, want het was 10:10. De dag dat op 10 oktober 2010 Curaçao eigenlijk een eigen zelfstandig land werd binnen het Koninkrijk van Nederland. Dus dat is een officiële feestdag, dus die hebben we gisteren gevierd. Kijk, mijn nagels zijn nog helemaal in de Curaçao vibes. En nu gaan we de berg op. En we zijn natuurlijk, dit was al onze 5e keer, maar deze wordt onvergetelijk.
eerste pauzepuntje. Hoe zitten we erin, jongens? Ja, lekker. Top! Top. Beurs. Even een tijdje te gaan. Vamos. We zijn aangekomen bij ons favoriete klauterstuk. Gaan zo, de berggeiten. Dank je voor het compliment. Ja, graag gedaan. Alsof het niets is. We made it! Yes. Daar zijn we weer, terug van weg geweest. Wij hebben vandaag een heerlijke dag bij Westpunt gehad. We zijn de ochtend heel vroeg begonnen met het beklimmen van de Christoffelberg. En het was echt wel de allerbijzonderste klim. Ja. Want het was onze vijfde of zesde keer al naar boven. Maar deze keer ging mijn neef zijn vriendin ten huwelijk vragen op de top. Nou, hoe geweldig. Dus we zaten in het complot met z'n allen. We waren helemaal voorbereid met een soort cameraploeg. En het was zo romantisch. Zo leuk. Dus echt geweldig voor ze. En daarna zijn we lekker naar Playa Kalki gegaan. Hebben we nog wat gegeten. En we hebben gesnorkeld bij Playa Grandi met de schildpadden. En nu zijn we onderweg naar de beachtennis. Want ik heb natuurlijk altijd beachtennisles op woensdag. En Tijm en Anne gezellig meedoen. Dus ja, ik ben heel benieuwd wat jij ervan gaat vinden. Ik denk heel leuk. Ja. Kan niet anders. Maar jij bent wel echt een tennisser. Dus ik ben een tennisser en ook wel padeller. Dus ja. Ja, ik ga ervan uit dat ik er wel iets van kan. Een goede mengelmoes. Ik heb goede moed dat ik wel een bal eroverheen krijg. Yeah. De training gaat lekker. De eerste drie kwartier zit er alweer op. Smash is moeilijk, maar de rest gaat hartstikke goed. Laatste kwartier. Oké, de training zit erop. We hebben hard gewerkt, zoals je ziet. Mooi filmpje gehoord. Ja, leuk. Heel leuk. Ja, en flink speten. Ja, hè? Hoppiekeloor. We zijn vanaf lekker thuis aan het eten, dus we maken een pastaatje en we hebben allemaal erge trek na deze sportieve dag. Bon appétit! Het is smakelijk, jongens. Bon appétit. We hebben het gestreden vandaag, joh. Oh, ja. Stronger! Toepasselijk. Ik ben nog steeds aan het zweten. Mm. Ja. Eet smakelijk. Het blaadje is nog heel, ja. Deze keer. Ik ben erg... En ook in een goede mood, in een goede spelletjesmood. Ik ken dit spel ook goed. Ze staat voor... Ik snap de regels. Ik ben helemaal in balans. Oké, de big reveal. We hebben allemaal... Het eerste spel heeft Anne gewonnen. Ja, Kwiks. Ja, was nog niet genoemd, dus bij deze nog. Oh ja, woehoe, Anne, congrats. Maar ik vrees dat ze vandaag zo van de troon wordt gestoten. Ik denk het ook. Oké. Ik weet niet door wie. Hoeveel, zal ik eerst gaan, ja. Dan? Want ik denk dat hoeveel ik punten heb je? Ik heb er 23. Nou, Papien in ieder geval met de 23 punten. Wat heb jij? Oeh, tegelijk neerleggen. 3, 2, 1. 31 heb ik en jij hebt 26. Dus ik heb gewonnen. Congratulations. Thank you.